Deze uitzending in het PNM moest worden mede mogelijk gemaakt door de Schalkberg, C1000 Panningen en ABN AMRO. Dag allemaal, dit is het PNM Moes Journaal van zondag 21 december 2014. Het PNM Moes zit erop met een geweldig eindbedrag. Rob van Soest. Ja, fantastisch eindbedrag. Ruim €10.000 vooralsnog. Hè, want 31 januari in een PNM exclusive wordt het definitieve eindbedrag bekendgemaakt. Het gaat om heel veel geld voor een heel goed doel. En ik denk dat we als omroep alleen maar trots mogen zijn op hetgeen wat we gedaan hebben. Ja. Rond 3:30 vanmiddag werden de 3 DJ's bevrijd door wethouders Jansen en Sanders. Heel graag. Zal ik de klein van halen? Wacht even. Het past niet. Zeker dat. Ik heb hem opengemaakt, maar ik hoop wel dat het moet. Bij de applaus voor de 3 discjockeys van het Glazen Huis. Tom van den Berg. En Peter Engels, laat maar even naar voren. Visser, dat was André Agent. De ontknoping volgde vrij snel. Een hele mooie ontknoping en ook nog steeds nog slopend. Ja, het ging gepaard met ballonnen die de lucht in gingen. Iedere ballon stond voor €1.000. Ik dacht zelf, er gaan er een stuk of 7, 8 de lucht in en dan zijn we er. Maar er gingen er 10 de lucht in uiteindelijk. En dat verraste eigenlijk iedereen wel een beetje. Ja. Het gaat hier om veel geld, dames en heren. Veel geld dat door kinderen, ouders, bejaarden van allerlei geledingen bij elkaar is gesprokkeld. Het gaat om €1000. We gaan even samen, want we hebben wensballonnen van Herbert Papilio, maar nu doen we per ballon, jullie zien daar die witte ballonnen, gaan we even samen tellen hoeveel ballonnen we uitkomen en waar we ongeveer met het eindbedrag komen te zitten. Dus laat de eerste ballon maar op, want €1.000, die hebben we heel makkelijk. Dus, €1000. Oh, dan gaan er al meer. Zijn er dan €3.000? €3.000 zetten we aan. Zitten we misschien wel aan €4.000. Laten we eens kijken, gaat die ballon omhoog? €4.000? €4.000. Kom een klein beetje ervoor, Mario. Zullen we 5.000 halen, Mario? Ja, wat was gisteren al. Oh, dat was gisteren. Nou, wil ik het spannend maken? €6.000 ook al gisteren? Nee, dat was gisteren nog. €6.000? Ja. Dan het bedrag van vorig jaar. Zijn we er al over met €7.000? Ja, €7.000. Wat wel spannend dan, hoor. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik heb stiekem gekeken. Ik ben nieuwsgierig. Daar kan ik verder ook niks aan doen. Kun je maar eentje verder? Ga maar even verder. €80.000, daar gaat hij. Ja. Mario, durf jij 9.000 te zeggen? Maar ik vraag me, weten zij wel het bedrag? Of zijn ze ons nu een beetje... Ze weten wel het bedrag, maar misschien zijn dat een beetje te veel ballonnen. Maar het is wel veel geld. Nee, maar... Zullen we kijken of we €9.000 halen? Ja, €9.000? €9.000! En dan nu, een magisch bedrag zou dat zijn, eind €20.000 sowieso meer dan vorig jaar. Maar halen we misschien wel, komen we nog boven de 10.000? Voorlopig, want er komt nog geld op, maar €10.000, dames en heren, hartstikke mooi. Dan is het nu tijd om het daadwerkelijke bedrag bekend te maken. Ik ga een klein beetje aan de kant. Wil jij een beetje ervoor staan, Mario? Het is... Wacht even. Misschien dat Arno iets wil zeggen. Iets lager houden, dan kan de camera je zien, Arno. Anders zijn ze sjoel met hakken aan moeten doen. Ja. Ik ben nu eenmaal maar een klein manneke, maar dit is een geweldig groot bedrag. Ik moet eerlijk zeggen, ik had gegokt dat we meer zouden ophalen dan, of dat de discjockeys meer zouden ophalen dan het vorig jaar. Het bedrag wordt opgeschaald, dat overstijgt mijn stoutste verwachtingen. Mario, aan jou de eer om het bekend te maken. Oeh, ik zit nu al vol. Geweldig. Ik wil eigenlijk eerst zeggen, geweldig. Ik weet zeker dat de gasten dit ook geweldig vinden. Ook, ik heb zoveel steun krijgen we, maar ook de gasten die zijn geweest.
Daar horen wij eigenlijk alleen maar positieve verhalen over. We hebben dit weekend heel veel gehoord. En gisteren was ook familie Riks hier. En ik zou echt zeggen van, kijk nog eens een keertje naar al die P&M-huisjournalen. Daar staat het hele verhaal nog een keertje op. En dan heb je een totaal beeld. Maar ja, dit is super. Mario, het is tijd om het te laten zien. Laat het maar zien. Hartstikke mooie woorden. Laat het hartstikke mooie bedrag maar eens zien. Het eindbedrag van het P&M-hoes, het voorlopig eindbedrag, want in januari wordt de balans opgemaakt, maar dit hebben we al binnen. Vertel maar, Mario. €10.504,40. En dan mag je hem omdraaien. Je mag hem omdraaien. Ja, ja. Een applaus voor de discjockeys van het P&M-huis, P&M-hoes, voor alle medewerkers, voor iedereen die mee heeft gewerkt aan deze succesformule, want dat mag je inmiddels wel noemen. We laten de wensballonnen omhoog. 3, 2, 1, ja! Oh, hey! Heel veel mooie geldbedragen voor Herberg Papilio met ruim €10.000 als voorlopig eindbedrag. Rob van Soest, wat was jouw moment van de actie? Dat zijn er een aantal. Ik vond misschien het mooiste moment wel het moment dat de jongens uit het huis kwamen. Omdat ik zelf al weet hoe het is op het moment dat je eruit komt. En ja, het was gewoon heel bijzonder om te zien de opluchting van de ene kant dat ze eruit kunnen. Maar ook een beetje ja, ook heel blij en ook echt willen weten wat het eindbedrag is geworden dan. En als je dan op zo'n podium staat en je krijgt dan te horen dat je dik €10.000 hebt binnengehaald voor een goed doel. Dat toch wel heel bijzonder moet geweest zijn. Ja. Jij sprak ze na afloop, dus we zullen even gaan kijken naar die interviews. Peter Engels, ja, ten eerste gefeliciteerd, wat een fantastische prestatie heb je neergezet. Geweldig, geweldig. Ik ben er nog helemaal benieuwd van. We hebben gehoopt dat we ze aan zoeken tikken, maar dat we er zo overheen zoeken gewoon, super. €10.400 en een paar centen, Ja, dat is toch een waanzinnig bedrag. We hebben er vorig jaar in gezeten. We zeiden als we het bedrag van vorig jaar halen, dan zien we al heel blij. Ja, dat we het bijna verdubbeld hebben in de voorlopige uitzag al, dan, dat is geweldig. Dat is echt, maar de reacties die zou ik krijgen van mensen die zelf acties op hebben gezet, kinderen die mutsjes hebben gebreid en een paar euro kunnen brengen. Nou, al die dingen samen heeft eigenlijk toch geresulteerd wat we nou binnen hebben gehaald. Dus ja, dat is gewoon geweldig. Dat hadden we niet verwacht. Ja, je hoort de tussenstanden en je weet wel dat het een beetje loopt. En op het einde enorm veel checks en stapeltjes geld en mensen die komen voor €150 een plaat aanvragen. Gek huis. Maar 10.500, veel hoor. Hoe was het voor jou het eerste jaar in het huis? Goed bevallen? Ja, bijzonder. Maar ja, misschien komt er nog één, maar ik vond dit echt ontzettend voor herhaling vatbaar. Echt geweldig, geweldige ervaring. Hoe is het met dich? Is het nou eindelijk eten? Of, Ja, nou eindelijk eten. Ja, ik heb eigenlijk nog geen honger, want gewoon het gebeuren gaat geweldig. Vanaf 4:30 bezig en ja, ik zie wel, geweldig. Vermoeid? Of? Vermoeid, maar doe 3 snoe nog verder. Morgen zal ik wel tote hozen zien, maar vandaag genieten. Het is niet alleen het plaat aanvragen, het is vooral het idee dat het allemaal naar de Herberg Papilio gaat. Fantastisch en ik gun het ze ontzettend. Hey, dan even over jou. Ben je moe? Nee Rob, nee. Dat zul je wel over kunnen meepraten of niet? Vorig jaar heb ik jou gezien en toen keek ik naar je ogen en toen zag ik nou, die gaat... Ja, het ziet er best goed uit. Ja, nee, dankjewel, jij ook. Ziet fantastisch uit, maar ik weet wel wat ik ga doen thuis. Eten. Ik pak er een broodje deuner bij van onze meneer daar en dan ga ik inderdaad even plat. Volgend jaar kunnen we er al gaan over zeggen, denk ik zo? Of zien we er nou echt de vreugde met? Nou, in de opening is al gezegd door onze huidige voorzitter dat toch de planning is om te kijken voor volgend jaar een P&M-hoes op te zetten. Ook de gemeente heeft het niet in zo'n bewoording, maar wel aangegeven dat ze openstaan bij een nieuwe editie. Dus ja, als we de middenstand metkrijgen voor de sponsoring voor het P&M-hoes, dan denk ik dat het wel zeker een jaar gaat worden. Een geweldig bedrag voor Herberg Papilio. Ja, ik heb er geen woorden voor. Super. Tranen in mijn ogen. Ja, ik had het niet verwacht. Ja, je denkt wel van, oh, wat als? En dan ga je tellen van, misschien dit, misschien dat, maar nee, super. Ja, ik ben eigenlijk uitgepraat een beetje, moet ik zeggen. Theo, reactie? Ja, het is geweldig. Ik heb gewoon tranen in mijn ogen van
Ook van die medewerkers van ons die door de kou en de regen hier hebben gestaan om wafels te bakken, alles te verkopen. Gewoon geweldig. Ja. En ook de DJ's hier, die 3, gewoon geweldig. Hoeveel enthousiasme dat ze uitstralen, is gewoon geweldig. Ja, een prachtig bedrag. En laten we hopen dat het nog iets bij komt, denk ik. Hè? Links en rechts lopen er nog acties, dus geweldig. Ja, ook dank aan Herbert Pilio John. Veel acties op touw gezet. Ja, goed. Dit had ik niet verwacht. Ik had het natuurlijk wel een beetje gegokt. Ik denk, we gaan over die 10.000 euro. Nou, daar zijn we dus overheen. En ik, ja goed, eventjes denkende wat er nog allemaal lopende is. Ik ben benieuwd wat we als eindbalans opmaken in januari. Maar ik denk dat we nog, gokkie, 2 ballonnen meer mogen oplaten. Ja, denk het wel. Ja. Wie weet. Maar wat ik heel graag toch nog een keertje wil vertellen is, kijk naar het Pelemaashuis of Pelemaashoes journaals. Daar zie je de verhalen van dokter Thompson, Annette, verpleegkundige uit Nijmegen, van familie Riske. Ik weet niet of misschien ook nog wel wat te zien is van het PNM-huis. Ja, dan weet je waarvoor we het doen en hoe belangrijk dat het is. Want, en eigenlijk kunnen we alleen maar afsluiten met samen zijn we sterk. Samen hebben we dit gered. Samen met ons allen. Samen met de mensen van Pelemaas. Samen met de DJ's. Samen met jullie. Dat waren de DJ's na afloop van het PNM-moes 2014. Wat gaat er nu door ze heen, Rob? Ja, ik denk dat ze blij zijn dat ze eruit zijn. Dat ze het mooi vinden dat ze zoveel geld hebben ingezameld. En ik denk gewoon dat ze lekker even in een warm bad gaan straks. Lekker gaan eten, want ze zullen ook wel honger hebben, denk ik. En ik denk ook wel dat ze moe zijn. Toch wel. Ja? Ja. Nou. Er gebeurde natuurlijk veel meer vandaag in het PNM-moes. Onder andere André was jarig. Vorig jaar ook al en dit jaar ook. Laten we even kijken hoe zijn verjaardag werd gevierd. André, jongen, je moet er nu toch echt aan geloven. En, ze leven, lang zal de leven, lang zal de leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Even de baby. Hoera! Even de baby. Hoera! Hey André, van harte proficiat hè jongen? Ja, dankjewel, dankjewel. Ja. Volgens mij word ik 46, heb ik net al een paar keer gehuurd. Dus, ja. Oeh, wat een leeftijd, was ik 47 of niet? Ja, dat mag ik nog wel. 48 al. Nee, weer wat. Hey, maar ik heb slecht nieuws, ik heb geen fly, ik heb alleen shake fly. Oh, lekker. Ja, we hebben wel fly, maar niet bij ons, dus dat kunnen we niet maken, doen we niet. Het is wel leuk, Mout belde zojuist. Mam lag op plat, maar pap en mam, pap en Mout zoet op de bank. Even felicitaties, dankjewel. Ja, morgen zien we ons natuurlijk weer rond de klok van 9 uur. En dan moeten ze weer wafels bakken, zeiden ze. Ja. Lukt dat ze bellen. Dat ze nog even bellen. Ja. Goed André, inleidende woorden, want die zijn er benodigd. Schrijf de muziekjes maar eens eventjes een beetje naar beneden. We hebben hier voor jou staan 2 pakketjes. Vorig jaar was het heel erg, toen kreeg je namelijk een opblaasbare vrouw. Voor de mensen op de markt, ik denk niet dat dat erin past, maar goed. André, begin maar met de eerste, dat zal deze zijn. Deze zijn inderdaad namens Peter en mij, dus begin de eerste maar eens open te maken. Kijken of het een beetje wel bevalt wat erin zit. Het is een hele subtiele tromroffel inderdaad, Peter. Heel subtiel. Subtiel. Ja, subtiel. Eens kijken wat erin zit. Dan wil ik wel een... Happy hour. Ja, happy hour. Het wordt steeds happier hier. Nou, daar ben ik heel erg benieuwd. En we kunnen het ook het beste beschrijven even op de radio, wat je dan ziet als je het in je hand hebt zitten. Een film. 6 DVD. 6 DVD's. 6 DVD's. 6 DVD's. Happy hour. 6 DVD's, ja precies. Het is een serie, een hele goede serie kan ik je wel vertellen. En die gaat helemaal thuis gekeken worden. Ik weet niet of Steven op de bank even mee gaat kijken. Ja, ik denk het wel. Ik zou het aanbevelen en vandaar dat hij ook in het pakje zit. Dus House of Cards. House of Cards. Prima serie en ik zou hem zeker eventjes 660 minuten, dus je kunt je een beetje uitleven denk ik thuis. Oh jawel. Maar op de bank maandag en dan je... Uitpuffen natuurlijk naar de vakantiestress of de PNM-stress. Ja. Ik wou dus zeggen, als je het vakantie noemt, dan ben je dan gaat het niet zo heel goed. Ja, voor sommigen is het vakantie. Ja, jongens, dankjewel. Als u. We hoeven niet te kussen, dat is helemaal niet. Kijk maar eens even wat in dagene daaronder zit, want daar heb je er nog één. Nog één? Nou ja, dat is toch nog één. De vraag is of het er een beetje hetzelfde uitziet. Was het ook happy hour? Het was geen happy hour, maar het was wel een happy House of Cards, kan ik je wel vertellen.
Kijk maar eens eventjes wat dat mag zijn. Kijk eens aan. Ja. The Walking Dead. Kijk, dat lijkt me ook een goede serie. Is de hele tijd op tv geweest, is er nu af. Maar je krijgt hem gewoon helemaal volledig. Heren, dankjewel. We wilden er eerst een beamer bij doen, maar dat was wel leuk geweest. Is toch niet doorgegaan. Dan moet ik even de koptelefoon afdoen, dan komt het laatste beetje. Peter, ga jij eens even volpraten, jongen. Ja, ik zal het even volpraten. Ja, Tom heeft nog iets speciaals erbij gepakt. Want we weten dat zich dadelijk, als ze naar die films gaan kijken, dat ze natuurlijk lekker ergens op een bank zitten. En wat wil ze er dan bij? Tom, wat wil er dan bij? Daar wil je dan een heel lekker wit wijntje bij. Dat komt helemaal goed. Beste André, alsjeblieft. Dankjewel. Er zit een schroefdopje op, dus je hoeft niet te liggen kloten met zo'n kurk met die kurkentrekker. Als je thuis bent, dan knal je meteen open en dan verblijd je gezin en familie. Met een lekker flesje en een lekkere serie. André, viel het mee? Want vorig jaar was het een beetje een zware bevalling, heb ik gehoord. Ja, ik hield me hard vast na vorig jaar. En zeker met het oude lullenspel. Ik dacht, nou weer een jaar erbij. En dan, wat moet het dan in godsnaam worden? Ja, zo hitte dat spel, kan er niks aan doen. Dus heren, ik vind het geweldig. Het is echt happy hour. Ik vind het heel gezellig. Nogmaals, de fly krijgen jullie daar in... cappuccino smaak, chocoladesmaak, aardbeien of bosbessen, zeg maar. Dus, ik sla deze even over, maar wellicht om 4 uur 's nachts nog een keer. Dat kan. We maken er een lange uitzending van. Komt helemaal goed. Maar Trineke, hoe was het in het PNM-hoes? Ja, super gezellige sfeer, zoals altijd. Wat heb je gezongen? Een paar liedjes van mezelf, die ik zelf geschreven heb. How do you begin the story when you're not sure where it starts? So far from what I speak of, so close to the heart. When did this bitterness make a way to my heart? And was it you? Or was it there from the start? It's just that I expected more. Dames en heren, mogen nog één keer een heel groot applaus voor Marit. Op uw verjaardag steeds toch zomaar in het PNM-hoes 2014. Hey jongens, ben gespannen. Gaat het goed met u, hè? Ja, gaat prima met ons. Ja. Hey, even dan over vanmiddag. Jullie zien een kapel bij het Glazen Hoes, PNM-hoes. Jullie gaan dadelijk optreden. Wat gaat je dadelijk doen? Ja, ik heb nog wel een grote onthulling. Is dat, ik durf dat eigenlijk bijna niet op camera te zeggen, maar als liedje wat Mark van Mullekorn geschreven heeft, As Fast to Love, het Limburg Ben, dit is eigenlijk een cover. Is eigenlijk zit je nou zelf in een probleem? Of? Ja, dat risico is thuis, omdat je op live tv bent. Hè? Want als de kerstman Limburg Benneveld, en dan hebben we dan op de les maar even omgeschreven naar As Fast to Love, het Limburg Benneveld. En nu kunnen we eindelijk een keer het origineel doen, dus dat vind je ook wel leuk. Nadat ze wekenlang hebt afgeteld, referen zijn altijd vastgesteld. Dit is het jongste op de wel. En dan gaan we! Hey! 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 Wow! En tot zover het PNM-hoes 2014. Rob, we hebben genoten. Ja, we hebben genoten en we zitten nu ook te genieten op een mooie... Arreslee, met alles erop eraan. Nou, wij gaan de kerstmis vieren. Wij gaan de kerst vieren. Ja. Wat ons betreft, bedankt voor het kijken. Dinsdag op tv, de compilatie-uitzending van het PNM-hoes. Wij gaan kijken erop, hè? Wij gaan absoluut kijken en nog een keer nagenieten. Ja. Wat ons betreft, fijn kerst en... tot in 2015. Goedenavond. Hoi. Laten we proosten op het leven, laat het leven je omarmen. Sla je armen om de liefste, want de liefste, dat ben jij. Nu gaan we toosten op het midden.
zijn, hoe je lachen moet. Het lijkt wel of wij mensen niet meer weten hoe je zingt, hoe je danst, hoe je bemint. Sluit de rijen, pak de handen, pak de handen van die ander, want de ander hoort erbij, zoals jij hoort bij jou en mij. Dat ben jij. Deze uitzending in het PNM moest worden mede mogelijk gemaakt door de Schalkberg, C1000 Panningen en ABN AMRO.